Natuurlijk toch bij Foxtrot ook weer gehandicapt, toch ook door een geldgebrek, dat je dus niet een orkest van 16 of 26 man neer kan zetten, zoals in Amerika of in Engeland gebruikelijk is, waardoor je alsnog extra kick krijgt. Ik bedoel, onze technici zouden eigenlijk wisseldiensten moeten hebben, dat is te zwaar. Wordt uitgelegd. Iedereen, ook de stars die in een musical werken, die werken voor minder salaris dan ze bij het gesubsidieerd toneel krijgen. Het wordt ook uitgelegd waarom, dat het bij een musical niet kan. Dat er 38 mensen dus in zo'n troep zitten, wat je dus ontzettend weinig vindt in een tijd waar je alleen nog een toneelstuk in de vrije productie ziet voor 2 mensen. En nou ja, zo kan ik wel door blijven gaan, Rick. Met werkgelegenheid, daar is er zo verschrikkelijk veel nog. Ik bedoel, een ballet is natuurlijk met 16 ook beter dan met 10. Oh, Albert, weet je nog, in onze tijd op de dansles.